In het Caribisch deel van ons koninkrijk is het leven voor veel mensen door corona moeilijker geworden. Omdat de eilandeconomieën hard geraakt zijn door de enorme terugval in het toerisme. Voor Bonaire, Sint-Eustatius en Saba Caribisch Nederland, gelden economische steunmaatregelen vergelijkbare met die in ons land. Met de landen Curaçao, Aruba en Sint Maarten zijn afspraken gemaakt om te bereiken dat financiële steun leidt tot een economie die weerbaarder en schokbestendiger is. In het gesprek daarover is het belangrijk steeds de eensgezindheid te zoeken. Dat maakt ons als koninkrijk als geheel sterker. Leden van de Staten-Generaal. Als elke tijd overgangstijd is maatschappelijke verandering een constante. Onze geschiedenis laat dat ook zien. Het komt er steeds op aan, ook in het hier en nu, elke verandering die zich aandient met open vizier tegemoet te treden. Zo bouwen we samen aan een beter land voor volgende generaties. In dat streven zal de regering de samenwerking blijven zoeken met u, leden van de Staten-Generaal. U mag zich in uw belangrijke werk gesteund weten door het besef dat velen u wijsheid toewensen en met mij om kracht en Gods zegen voor u bidden.